Okay, right. Hier is die LED. Daar kan ons zien is RGB. Daar. En noem maar daar binnenkant is negative en is het RGB. Red, green, blue. Maar ons kan klomp kleuren hiermee krijgen. Je gaat nou gewoon die LED aanzetten. We gaan dan zien dat het verschillende kleuren gaat blauwdoppen. Daar is rooi, groen, blauw. Die was van zijn geel te wezen, hij is aqua lichtblauw. Pink. Daar is oranje, rooi, groen, blauw, donkerblauw, geel, aqua lichtblauw, pink, oranje. Kom eens kijken code. Ja, beginnen ons bij code. Die lijn is 1, line 1. Dus gaan we afgaan met die code. En hij is een van die code. Hij code maakt dat je verschillende kleuren krijgt. Dat ons rooi, groen, blauw, geel, aqua, pink en oranje krijgt.